Heeft dit te maken met Jera On Air? Ja. Oké. Ja, dankjewel. Ja, want die muziek die zal ze door komend weekend zeker niet duren. We kunnen niet op, hè? Oh. Ik vond dit zo'n leuk tafereel. Hier die mannen zitten met z'n tweeën in een hekje te schilderen. Kijk. Ja, al zegt dat die man van alleen nog, dat stukje dat zie ik ook wel eens. Jullie moeten nog, jullie moeten nog een eind, hè? Ja, behoorlijk. Ja, maar dat lukt vandaag nog. Serieus? Ja, maar dan. Oké. Het is tot 10 uur licht. Ook, ja, nee, als je verder niks te doen hebt meer vandaag. Ja, nou, ik heb maar ik zat in camping gehad, of niet? Is het uw camping? Ja. Oké. Oh, dat vind ik dan wel weer stoer, dat de campingbaas gewoon zelf hekjes schildert. Ja, nou ja. Ja, maar dat moet ik alles alleen doen en dan ga ik ook niet rennen natuurlijk, hè? Maar als het zijn camping is hij niet van u. Nee. Nee, maar en toch zit u ook een hekje te schilderen. Ja, om hem te helpen. Ja, maar wij doen dat samen. Kijk, daar zouden we samen gelijk op, hè? Symmetrisch. Ja, nee, ja, maar ik zie wel dat hij heeft al een keer misgeschilderd, want Ja. toen is hij tussen het hek door is hij... Maar dan moeten we wel kunnen zien dat ik straks binnenkom dat ik gewerkt heb natuurlijk, hè? Oké, dat jullie niet hebben zitten schilderen. Ja, ja. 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 Anders heeft de vrouw het huis, dat we niks gedaan hebben. Dus, ja. Hey, nu hadden we een heel matig voorjaar Ja. en nu is het alweer, god weet hoe lang dat niet geregend heeft. Bijna 2 weken niet. Nee, ik hoorde het straks 41 dagen. Is er iets veranderd aan het humeur sindsdien van de campingbaas? Nee, niet echt. Dus, alleen de mentaliteit sinds de corona is wel veranderd. Van u of van de gasten? Van allemaal. Van de gasten, merendeels gasten. Het is net dat de mensen allemaal wat korter af zijn, of hoe moet ik dat zeggen? Nou, ik stond zelf deze week nog op een camping en Ja. daar had ik eigenlijk min of meer dezelfde indruk toen, Ja. toen ik met de campingbaas kletste. Ja, ligt het eraan dat mensen zo lang in een isolement hebben gezeten? Ja. Ja? Misschien wel, ja. Dat doet rare dingen met iemand. Ja. Je merkt gewoon dat de mensen ook steeds meer terughoudend zijn en ja, meer op hunzelf zeg maar, weet je. Het is niet zoals vroeger dat je gewoon grote lol hebt met elkaar. Dat is er bijna niet meer. En dat komt puur door de corona gewoon. Weet je, dat idee heb ik wel in ieder geval dus. Dus dat betekent dat eigenlijk uw werk er minder leuk op is geworden. Ja, soms bepaalde momenten. Ook niet altijd natuurlijk, hè. Dus voor de rest is het dan wel vrolijkheid, dus daar niet van. Maar ja, ik vind dat mensen wel wat korter af zijn. Is het volle bak nu? Ja, het is vaste staancamping, hè. Wat is het voor een camping? Vaste staancamping. Ah, alleen maar. Allemaal vaste plaatsen, ja. Een enkele tour. Een enkele tour. Oké. Dus, ze zijn wel welkom, maar het is niet mijn doelgroep, laat ik het zo zeggen. We zeggen dat we hebben af en toe mensen die lopen hier ook, dat pad hier ook. Pieterpad? Pieterpad. Nee, dat pad niet anders daar langs de Wensingkanaal. Pieterpad, dat loopt over die kant daar. Ik dacht al dat... Nee, Pieterpad niet, dat gaat meer langs die kant, langs de grens. Hè. Maar hier langs de Wensingkanaal, die heb je ook een hele stad. Ik ben die naam even kwijt van de Want die pad. kloppen hier wel eens aan of ze kunnen Ja, die overnachten. wandelaars hebben we wel Dan eens. knijpt u een oogje dicht. Ja, die doen even een nachtje overnachten en dan gaan ze weer verder. Hè. Wat is het voordeel van jaarplaatsen? Een vaste inkomen? Onder Voor andere, u? ja. Ja? Onder andere, ja. Ja. Nee, maar ik vind het ook wel leuk dat de losse mensen ook af en toe komen. Dan heb je ook wat andere mensen in ieder geval. Ja. Dus dat is af en toe ook wel leuk. Dus dat wel. Dus, Hoe lang bent u al campingbaas? Vanaf 2004, dus dat is 19 jaar. Hè. En daarvoor? Ik ben begonnen met koeienmelken. Ja, en boer zijn die. En ja, ik was toen 21 toen mijn vader verongelukt en we deden ook agrarisch werk. Dat heb ik met mijn broer aan samen doorgezet. En dan ben ik in 91 zijn we uit elkaar gegaan, heb ik het agrarisch werk en het aannemersbedrijf doorgezet. Toen ben ik in 2004 hier begonnen. Dus. Dat moet een flinke klap zijn geweest als op je 21ste je vader overlijdt. Dat was inderdaad zo, ja. Ja. Dus. En nog een zusje heb ik ook nog van 8 jaar. Die was 8 jaar, een zusje. Oké. Dus, Heftig. ja, en moeders leeft nog dus. Ja, die gelukkig wel. Ja, die is 87 is moeder. 87. U zegt gelukkig wel. Ja, Leuke vrouw.
Hij heeft ze wel meer hier gezien. Ja, Ja, dus, het is een Ja? hele lieve vrouw. Nou, momenteel komt ze niet meer, want ja, ze zit de hele dag in de stoel. Ze kan nog wel een stukje lopen, maar niet meer. Dat is altijd gedaan. Dus, van de winter is ze hele zware longontsteking gehad, dus daar heeft ze toch wel een klap van gehad. Maar ze is er nog, dus vind ik leuk. Ja. Wie is nou degene met de meeste dienstjaren als het gaat om campinggasten? Wie zit er het langste hier? Ja. Mijn schoonmoeder, die zit al, Die zit er heel lang, ja. die zit al 44 jaar hier, dus ja, er zijn er nog een paar aantal gasten die boven de 40 jaar hier al zitten op die camping. Dus, Wauw. ja. Dus voor die mensen is het een soort van tweede thuis geworden. Ja, kun je zeggen van wel, ja. Ja. Kijk, want mijn schoonmoeder, ja, is dat winters is in haar houtje in Wielingsbeek. En dan, ja, winters, zomers, dan zit ze weer hier, dus... Ja. Dus, Ik dacht, Vandaar, wie zie ik er maar? ja. Hey collega, Ja, die is weer omgelopen. Ja, maar u kent het programma? Ja, ik kijk af en toe wel eens een stukje, Oké. dus... Ja, ik kijk bijna geen tv, dus dat... ik kijk af en toe wel eens een stukje van u, dus daarom zeg ik, het is alleen onderweg naar morgen. Ja, we reden net nog, door het dorp en toen zagen we in één keer die tenten staan. Ja. Gaan die nou niet, want nou ja, het is elk jaar hè? Ja, dit is nu het tweede jaar hierop. Hier, Ja. want hier aan de ergens is een Ja, dat begrip- bestaat al heel lang. Dat is een begrip hè? In het Dat staat al dorp heel lang, daar, bij, even staan. die autogarage daar. Dan zaten ze eerst op een andere plek. Ja. Nou, ze zijn eigenlijk klein begonnen, tegenover de Boerenbond. Toen zijn ze klein begonnen, midden in het dorp. Toen is dat uitgegroeid en toen zijn ze op het industrieterrein hebben ze een aantal jaren gezeten. Maar ja, er zijn inmiddels wat loodsen bij gebouwd allemaal. Nou zijn ze vorig jaar hier voor het eerst hier gekomen, dus... Wat zal de gemiddelde leeftijd hier op de camping zijn? Goeie vraag. Dat is een goede vraag. Tussen de 90 en Nee joh, de gemiddelde leeftijd. De gemiddelde leeftijd. 45. 45. Oké, Ja. maar staan ze niet op hun achterste benen als daar... Nee, dat vinden ze allemaal niet erg. Nee? Ja, nou, enkele is het altijd natuurlijk zo, maar kijk, ik zag er vorig jaar ook tegenop. Maar aan de andere kant hebben we ook de cafetaria, dus ik kan ook nog een klein beetje van profiteren natuurlijk. Maar het is maar 3 dagen joh. Als dat nou rond jaar was, ja, dan zou ik zeggen, oké, Ik heb er geen moeite mee. dan is het wat anders. Hè? Dus Ja, is het wel een beetje uw muziek? Ja. Ja? ja, we hebben wel, maar... Ik hou van hardstyle. Ja, nou zou ik ook van klassiek, maar ja, mij maak je niet gek met Want muziek. de echte rockers, de metal mensen en zo, die komen hier naartoe hè? Ja, Dat dus... vind ik ook mooie muziek hoor. Dus. Hey, en hoe bent u hier terechtgekomen? Ja, door een vriendin. Die heeft hier eerst gestaan en ja, die zei van, jij moet naar deze camping toe komen, dat is een leuke camping. Nou, dan ben ik gaan kijken en zo ben ik hier gekomen. En toen ben ik met hem in contact gekomen en zo ben ik hem gaan helpen een beetje. Leuk. Ja, dat moet Tenminste, ik denk dat dat leuk is, want wel. het Ik is, vind het leuk. elke dag is weer anders. Ja, het is hier altijd wat anders. Dus je staat soms wel even verrassingen. Dus kijk, nou zijn we aan het schilderen, maar kijk goed, zijn er wel morgen weer een stroomstoring hè, of een waterstoring, ja. En dat komt ook allemaal voor, dus... Ja, je moet, het is niet handig als je 2 linkerhanden hebt als campingbaas. dat is niet handig. dat lukt niet. Ik kan me eigen voor 95% behelpen, maar die laatste 5%, dat lukt me niet. En dat is hoofdzakelijk elektriciteit. Oké, en wanneer had u in de smiezen dat hij wel eens een goede rechterhand kon zijn? Een aantal jaren terug. Dus vandaar zodoende. Dus, kijk, en, ja, alleen kun je het toch allemaal niet. We hebben zo'n hoop dingen waar je toch allemaal samen moet doen. Kijk, die caravan bij koopt, die doe ik allemaal zelf plaatsen allemaal en aansluiten op gas, water, riolen zo. Een terrasje ervoor leggen en een veranda ervoor bouwen. Ja, kijk, die kantine hebben ze ook, die plank hebben we ook allemaal zelf gedaan. Kijk, die achterkant, dat is nog niet helemaal klaar. Nou ja, het ziet er Ja. netjes uit hoor. Dus, Hey, en hoeveel extra frikandellen heeft u ingeslagen voor... dan moet ik mijn zwager vragen, want die doet het. die beheert dat eigenlijk, de cafetaria. Dus vandaar. Dus die met mijn vrouw samen doen overleggen en met de medewerkers dan, die in de cafetaria staan. Dus er staan meerdere personen in ieder geval. Dus als die gasten van het evenemententerrein afkomen en die hebben nog honger, ja, dan ja. weten die dat hier nog een... Ja, dus we doen ook weer gewoon ouderwets een oude puntzak friet. Kijk, Gewoon ouderwets, vonden ze vorig jaar ook leuk. Dus dat doen we wat jaar weer. Dus, oké. En zijn het over het algemeen aardige lui?
Daar heb je helemaal geen last van. Nee? Helemaal niet. Die drinken lekker hun biertje Ja, en... ik heb nu ook ongeveer een 200 van die gasten. Die staan er bij mij ook overal tussen geploot. Voetbalveld, daar kun je vol even wat extra stroom aanleggen. En als die weggaan, vind je nog niet één papiertje. Kijk. Ja, ze zijn echt heel schone mensen. Echt, super. Dus ik heb er geen klagen over. Dus, want anders zou ik gezegd, het is 1 jaar en dan is het klaar. Precies. Ja, dus, Nou ja, we zijn eigenlijk nooit zo ver gekomen als we in IJsselstein waren met ons autootje. ja, daar ben je wel eens mee geweest, want je hield de boel, hè? Ja, klopt. Midden in het dorp. Ja, en nog zo links. We hebben ooit eens een keer de man gehad die wist alles over de geschiedenis van IJsselstein. Dat moet je maar niet vragen, want dat weet ik niet. Oké. Ja? Maar, Hoe graag dat ik u zou willen helpen. Nee, maar u heeft ons geholpen. Ja, Nee, maar hartstikke bedankt. kijk, dat pand hier, dat is in 84 afgebrand. Dat was toen echt een oude boerderij. Dus dat toen die vorige eigenaar dat allemaal in deze trend weer teruggebouwd. Dus vandaar in ieder geval. Dus dat is het enige wat ik dus kan vertellen over de geschiedenis hiervan. Maar vanuit IJsselstein kan ik geen geschiedenis vertellen. Als ik nou nog een hand krijg, dan is het Ja, waar. nou, wordt er een geldje zonder ook?